Welcome, Tweeling. Het is de week van de 15 tot en met 21 in deze week. Heb je mee te maken met emotional situaties nou tot een eind? Heel veel van jullie had some sort of a problematic situatie. Heel veel van jullie maken nou recognize dat een moeilijkheid is nou over. De 10 van staven en de 6 van kop. Jullie maken het soms soort van moeilijkheid met collega's. En dat komt tot een eind. Met vrienden en collega's, dat komt tot een eind. Als we bekijken, Venus in Waterman, betekent dat een Waterman of some sort of a institution or your manager of so komt achter wat een young visgrave of scorpion person heeft gedaan. Mensen nou krijgen inzicht en recognize dat deze young buitenlander visgrave of scorpion heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En have access data en informatie van een corporation of van een zaak of van iemand anders. En mensen recognize dat deze visgrave of scorpion person gedragen iemand anders informatie of access. En dit is een buitenlander meisje, is een visgrave of scorpion. Dus, tweeling, als je bent getrouwd of in een relatie met een buitenlander visgrave of scorpion, je gaat nou achterkomen en recognize wie deze person is en dat deze person heeft niet de juiste papier en de papier dat deze person heeft gedragen is niet van zo. Dan als we kijken, de energie van de week is zoiets als de moeilijkheid is nou over, je bent blij, jullie maken het moeilijk, jullie tweeling kunnen moeilijkheden met de maken, een boodschap of een maak en een jong visgrave of scorpion kunnen creëren some sort of a problemen voor jullie tweeling. Jullie tweeling is nou over deze problemen. Je step over deze problemen omdat deze jong buitenlander meisje is nou gepakt. Mensen nou recognize wat deze person heeft gedaan en recognize dat deze person had access informatie en data van iemand anders dat was niet van toepassing. Moeilijkheid is hier en moeilijkheid is hier voor een Taurus, als je bent in een relatie met een Taurus man of zo, moeilijkheid is hier. Nou, dames en heren, mensen in authority management of so is now recognized that some sort of a brief that they have gestuurd, a young ram of boodschap person had it genomen. And it was some sort of a brief from some sort of a authority, okay? Deze person heeft gemanipuleerd een manier en krijgt de data en informatie. Dus die gaat even zien als deze person heeft iemand anders adres, gegevens het gefalsificeerd. Of het is een situatie dat deze jong ram of boodschap person was on iemand anders computer en aan iemand anders telefoon, copy, mail, telefoon, access, data aan mensen, telefoon en computer. Die hebben deze person gepakt nou. Dus het is a brief that was gestuurd, die nou recognized dat de brief was gestuurd naar de verkeerde persoon. En deze persoon heeft voor heel lang brief van de overheid zit te nemen. Dat was niet van ze, het was voor een Stenbock persoon. Dus een waterman person komt achter en recognize dat deze persoon masquerade zichzelf als een Stenbock person en noem documentatie en informatie, omdat dit is van overheid. En die nou krijgt recognize wat deze jong buitenlander meisjes had om te doen. Een tweeling wordt gepakt. Een tweeling wordt gepakt omdat mensen nou recognize dat ook een tweeling, jullie tweeling en deze jong buitenlander meisje. Als je bent een tweeling in Nederlands, dat komt in Nederlands onder iemand anders data en informatie. Je wordt gepakt in deze week, omdat die gaat nou achterkomen een criminal network dat zit onder mensen data en informatie in Nederlands om te leven. En is een duplicate van een Stenbock vooral informatie en data. En deze wordt gepakt. Mensen, heel veel mensen. En mensen gaan recognize dat deze jong
buitenland, de kreef, dat is connected met jullie tweeling, zit heel veel documentatie en informatie van een oud Stenbockvrouw om te verzamelen. En was aan deze oud Stenbockvrouw computer en telefoon en access data en informatie van deze persoon. Mensen gaan nou recognize dat een oud telefoonnummer van een Stenbockvrouw, deze meisje had het overgenomen en gebruik ik en gaf het aan iemand anders in het buitenland. En laat de persoon doet als even. Dus data en informatie. En mensen gaan nou recognize that there is a lek in the system. En mensen moeten nou gaan kijken hoeveel dubbel mensen wonen in Nederland. Oké, this is a chaos dat deze jonge buitenlanders meisje heeft gedaan. Omdat deze jonge buitenlandse meisje hebben alle je familie en vrienden en kennisinformatie gemaskeerd en zit te verbruiken. En hier is waar een waterman nou wordt gepakt. En de waterman nou recognize dat de data en informatie dat een jong vis, kreef of scorpion heeft gekregen in Nederlands te komen is aan de valste benodigheid. Het is niet deze persoon documentatie. Het is de documentatie van een Taurusburger of een Stenbock person. Oké? This is the energy van Stenbock and this is a kreef. Dus een jong kreef wordt gepakt voor aangenomen documentatie en informatie dat moeten naar onder adres, omdat deze vrouw hebben die andere vrouw data en informatie en masquerade als de persoon en zit belastinggeld terug te nemen en doet zo en jullie waterman wordt gepakt omdat mensen nou in authority recognize dat deze waterman had geholpen deze jong buitenlander kreven de documentatie van de Stenbock-vrouw. Het is een zeer oneerlijk spelletje dat was creëerd. En nu het is een soosje, want het is nou aan de overheid nou te gaan zoeken hoeveel onder Nederlands mensen buitenlanden bleef onder zijn naam. En dit is wat ik zeg tegen jullie. Antillian mensen krijgen de slechte voor dingen. Maar het is meer stil. De grootste problemen dat ging bij Antillian mensen is dat die Afrikanen zijn degene dat gebruikt de Nigerian data en informatie. Ik zie, er is een Antillian vrouw dat is ziek. Ze kon niks krijgen van wegens door dat een Afrikaner had de vrouw naam verbruiken. En dat is niet eerlijk, omdat Antillian en North American mensen krijgen de pits hiervoor. En Afrikanen is degene die creëert de chaos door om de mensen data en informatie te verbruiken. En wat snap ik niet, omdat er is een dubbelzijdige sword dat gebeurt, omdat Afrikanen houden niet van North American donker mensen. Omdat ze zegt dat we zijn sold out slaven. Dus als we zijn sold out slaven, alle onze Antillian, North American mensen, waarom wil je onze naam even gaan verbruiken en profiteren van? Oké, dat is een dubbelzijdige, tweezichtige situatie dat is gespeeld. Omdat heel veel blanken is niet van hier op de hoogte om te weten dat Afrikanen houden niet van ons. Onder de donkere mensen. Nee, omdat ze vinden dat we, en dat zegt ze achter de deur, we zijn sold out als uitverkocht slaven. Oké? Dus als wij zijn uitverkochte slaven, waarom ga je nou Antillian en North American naam even aannemen? Je bent zo trots op je Afrikaan naam, maar je gaat onze naam aannemen en fraud te creëren onder onze naam. Mensen, wat zijn we hier begonnen aan? Wij gaan niet naar Afrika komen om whatever, weet je. En dit is een situatie dat heel veel mensen is niet van op de hoogte dat in de cultuur van ons. En ik zie het en ik merk het altijd en ik denk, oh. Deze Antillian krijgt echt de keihard en die mensen doet niks. De mensen doet niks, omdat meestal is er niet van op de hoogte dat zijn naam is ergens anders verbruikt en dan die krijgt de schuld. So it says
Die maakt de schuld. En dit is iets wat ik wil dat onze maatschappij even bekijken. Antillian mensen krijgen zoveel schuld, maar ze zijn niet schuldig voor. Omdat die Afrikaners, die doet het. Oké? En ik ga niet zeggen dat alle cultuur is slecht. Nee, alle cultuur is niet slecht. Maar hun zijn altijd diegene met identiteit. En dit is iets waar ze gaat richting Amerika en dan komt ze in Nederlands via, om te zeggen, oh, die is American. Dan komt ze in Nederlands. Dat doet ze, omdat ze kan niet richting van Afrika komen, omdat we nemen geen weer. En dit is het. Ik vind dat echt iets voor Antillian wordt beschermd in deze situatie. Want ze krijgt de hit daarvoor en ze hebben het niet gedaan. Het is altijd, wanneer daar is identity theft in Nederlands, altijd, je kijkt daarachter, Afrikanen zitten daarachter. En als jullie ons als slavers zien, waarom willen jullie onze naam profiteren van onze naam? Mensen, je moet eigenlijk oprecht even dit kunnen zien. Dus dames en heren, voor de rest van jullie, het is een fijne week. Je moeilijkheid is nou over. Omdat mensen nou krijgen inzicht en recognize de speel. En dat is gebeurd en wat iemand heeft gedaan. En hoe iemand zit onder mensen gegevens. Onze computer, onze telefoon. En die gaat alle de netwerk met elkaar in elkaar gaan zetten. Jullie tweeling wordt bevrijd van een oneerlijke situatie. Namaste.